Een deel van deze tegenvaller wordt veroorzaakt door extra kosten tijdens de op- en afbouw van de Floriade. De wegen op het Floriadeterrein zijn niet bestand tegen intensief gebruik. Om schade te voorkomen moeten rijplaten worden gehuurd en neergelegd. Dat kost €455.000. Ook krijgt de Floriade €600.000 minder van de provincie. Samen ruim 1 miljoen. Floriade-wethouder Jan Hoek was niet bereikbaar voor commentaar. Maar sommige fracties in de gemeenteraad zijn niet te spreken over deze nieuwe tegenvallers. Nou, tegenvallers met betrekking tot de Floriade, daar worden wij niet zo blij van. Wij steunen de Floriade, want we zien ook dat het veel oplevert voor onze stad. Maar dit nieuws, dat valt wel tegen, ja. Ja, de zoveelste in een eindeloze stroom van tegenvallers als het om de Floriade gaat. En met name dat verhaal over die weg, dat is natuurlijk een enorme stupiditeit. Want op het moment dat je zo'n weg aanlegt, dan weet je ook dat daar zwaar materieel overheen moet gaan rijden. Dus daar geen rekening mee houden, ja, dat is echt ongekend dom. Het college stelt de gemeenteraad voor om deze tegenvallers op te lossen door geld te halen uit de risicoreserve. Dat is een speciale pot voor tegenvallers. Daarin zit een bedrag van €28,8 miljoen. Verder lees ik in de brief dat oorspronkelijk was het de bedoeling dat de gemeente Almere op zoek moet gaan naar een subsidie van 2,5 miljoen. Het is niet gelukt om dat binnen te halen. En nu zeggen ze het is aan de Floriade BV om die binnen te krijgen. En ze hebben maar een paar maanden de tijd. Ja, dat is het probleem over de schutting gooien bij de Floriade BV. En het is natuurlijk wensdenken om te denken dat de Floriade BV dan die subsidies nog wel binnenhaalt. Dat is echt te gek voor woorden dat de raad dat moet slikken. En de PVV doet dat in ieder geval niet. In de brief van burgemeester en wethouder staat ook dat het niet goed gaat met de sponsoring van het evenement. Zo zijn er nog geen belangrijke sponsoren gevonden. Voor de VVD is dat echt balen. Ja, dat is zo ontzettend jammer. Dat hebben we natuurlijk als VVD altijd gezegd. Die markt moet meedoen. We moeten niet alleen als gemeente dat risico lopen. En nu zie je dat dat gewoon niet lukt. Ja, dat is iets waar wij echt wel flink van balen. We steunen het evenement, hebben we ook altijd gezegd. Maar dit is wel, dit is balen. Binnenkort praat de gemeenteraad over de nieuwe tegenvallers van de Floriade.